Rikkie van den Berg, hoe heb jij het vertrek van Jan Eversen meegemaakt? Het is vanmorgen aan ons verteld, aan de groep. En, vervelend voor Jan, voor de club, voor de spelers. Weer een trainer die Sparta niet op een goede manier verlaat, helaas. Maar verder is het, alles staat in het teken van de club. Zo ook dit incident. Heb jij begrip voor zijn keuze om weg te gaan? Je moet ook wel toegeven natuurlijk dat het de laatste weken dat het er niet uitziet gewoon. Maar of dat alleen op zijn konto komt is een beetje lastig natuurlijk. Ik denk niet dat het alleen aan hem ligt. En, er zijn hier meer die in de spiegel moeten kijken, waaronder de spelersgroep denk ik ook. En, alleen je weet hoe het gaat in de voetbal. Ja. Als het fout gaat dan is de trainer meestal de kop van Jutte. Dus en dat is het. Meer wil ik er ook niet over zeggen, want voor ons is het belangrijk gewoon dat morgen die wedstrijd. Verder is het een hele vervelende situatie voor Sparta, maar ook voor Jan, omdat het met hele goede bedoelingen. Ik denk een man met een Sparta hart, toch jammer dat het zo gegaan is, voor hem ook. Ja, want jij hebt hem de afgelopen weken regelmatig verdedigd, hè? Van, het ligt echt niet alleen aan de trainer, de spelers moeten ook in die spiegel kijken. Nou, dat klopt, dat vind ik, ja. En daar bedoel ik natuurlijk ook mezelf mee natuurlijk, want ik hoor ook natuurlijk bij de spelersgroep. Dus ik vind, je bent hier met z'n allen niet bezig en als je dan faalt, dan faal je collectief. En dan kan je niet alleen in de konto van de trainer schuiven. Dus ik vind het vervelend en zeker voor Jan. Maar ik kan de club ook begrijpen, we moeten verder. En, er moest iets gebeuren en dat was duidelijk. En daar is dit van gekomen. En of het dan, zoals Sparta al zo vaak geprobeerd heeft, of het dan die werkelijke ommekeer gaat geven, wat hier de bedoeling van is, dat moet blijken. Het feit is wel dat het al een hele lange tijd niet loopt. Hè? En dan wordt nu die beslissing genomen door de trainer zelf. Maar eigenlijk had al iets eerder moeten gebeuren, toch? Ja, maar ik weet alleen niet of je daar altijd zo heel ver mee opschiet. En, kijk, ik denk dat er bij Sparta genoeg voorbeelden te noemen zijn waar het juist averechts heb gewerkt. Ik denk in degradatie dat een van de goede voorbeelden is, zeker verleden jaar met de wisseling van Atemos, die net hier naartoe kwam. Dat het dan ook helaas niet voor Sparta goed heb uitgewerkt. En, we hopen dat het nu wel gebeurt en zeker voor de club is het gewoon heel belangrijk. En, we weten wat de doelstelling is en dat is gewoon de play-offs halen, dat is het allerbelangrijkste. Nu werd altijd gezegd dat er zo weinig discipline was, hè, in die spelersgroep. Is dat nou ook de hoofdoorzaak nummer 1 en dat hij het zijn taken neerlegt? Nee, want in dat opzicht is elke trainer is verschillend denk ik. En de een zit er wat meer bovenop dan de ander. En we hebben een hele jonge groep en ik denk dat het Jan's keuze was om die jonge groep wat losser te laten. En, helaas heb dat voor hem niet gewerkt. En, maar ik denk al met al dat het wel voor hem gewoon hele goede bedoelingen waren. Alleen dat het niet goed heeft uitgepakt. Dat blijkt aan de resultaten en het voetbal wat we spelen. Ga je hem vandaag bellen? Ga je contact met hem zoeken? Of heb je dat misschien al gedaan? Nou, ik denk dat ik vandaag gewoon even niks doe. En dat ik morgen de wedstrijd afwacht. En dat ik na het weekend even contact met hem ga opzoeken en hem succes gewenst in zijn verdere carrière. Omdat verder heb ik gewoon een goede verstandshouding met Jan. En, De rest ook eigenlijk van de spelersgroep? Ja, dat denk ik wel. Ik denk gewoon, ik denk dat de verder rest van de spelersgroep zitten heel veel jonge spelers in. En Jan is toch wel een trainer met heel veel ervaring, dus die al heel lang in het vak meeloopt. Dus ook best op leeftijd. Dus dat is toch een generatie eigenlijk even te ver. En ik denk dat daarom, kijk, en ik weet hoe de voetbalrijden in elkaar zitten. Vandaag is die weg en dan vinden ze het allemaal goed. En morgen is er weer een ander. En als die twee keer verkeerd, dan is het ook weer een Jan-lul. Dus ik weet. Dus het is allemaal zo makkelijk. En, maar je hebt het hier wel over mensen. En ik vind ook. Ik weet zeker dat Jan de goede bedoelingen had om met Sparta te promoveren. En in zijn opinie anders dan heeft gedaan om dat ook voor elkaar te krijgen. Alleen dat is niet gelukt. En dat is wel eens vaker met trainers hier niet gelukt. En ook niet alleen hier, maar ook wel eens met anders. Dus dat kan gebeuren, dat is normaal in de voetbal. Alleen in de situatie van een trainer is het meestal dat als het niet goed gaat, dan kost het zijn kop. En dan bij deze Bian zelf de handdoek gegooid. En je zegt al, hier zoveel trainers de afgelopen jaren. Jij weet er meer van. Hoe komt dat, denk je? Ja, hoe komt dat? Ja, dat is gewoon een structureel beleid, denk ik, wat we ogen hadden, hebben ook natuurlijk met resultaten te maken. En misschien met af en toe met iets te overhaaste beslissingen nemen. En, of toch angstig zijn in het verloop van het seizoen. Omdat
er moet natuurlijk iets gebeuren. Dat wisten we allemaal wel. Maar ja, wat er dan moet gebeuren, ja, dat durfde niemand echt te zeggen. Maar normaal gesproken zegt iedereen, nee, ja, de trainer moet eruit. Er moet een nieuwe trainer komen. Er moet een nieuwe wind waaien en dit en dat, et cetera, et cetera. Ja, dat is allemaal zo simpel. En ja, als iemand dan zegt, ja, er moet iets gebeuren, ja, dan is dat maar één ding. En dan is dat de trainer eruit moet. Maar ja, dat is altijd wel heel makkelijk. En het geeft ook geen garantie dat je dan nadat die trainer eruit is, dat je het dan wel heel goed gaat doen. Kijk, wij moeten er als spelersgroep gewoon alles aan doen. En in de spiegel durven kijken en te zeggen van, luister, we hebben er ook niks aan gedaan. We hebben ook Jan een beetje laten vallen als spelersgroep. En in dat opzicht moeten we het nu dan laten zien bij een andere trainer. Dus jullie valt ook gewoon heel veel te verwijten? Nou, ik denk als je de laatste wedstrijden hebt gezien, dat je dat zeker mag zeggen, ja.